verbouwing doen. Nee, we maken eerst even een schoen prijsje. We gewoon even meten, kijken. Dan halen we er voor shit uit. En dan maken we een offerte. En dan vragen we voor te betalen 2 glazen bier. En volgende week komen we. Machine, ja. Ja, dus jongen. Dat wordt Julie die staat, die kent ze dadelijk niet meer terug. Alles glad gestreken. Dat hebben ze niet gezien. Heel op binnen, hè? Al die monumenten. Veel lopen binnen, hel werken, echt hel werken en niks verdienen. Dat is het lot van de stucador. En niks. De rekening niet voor betaald. Ik heb een goede prijs. In die tuut, daar zit veel log in. Hè? Maar in die prijzenmix, er zit ook veel log in. Ja, hier wel log. Dus, morgen... Nee, gisteren zou ik eigenlijk weer eens komen stukken door, maar dat was er niet. Dan trek je gebeld aan. Trek je gebeld. Apart er niet door. Ja, dat zijn klanten. Maar als je knus knupt, dan word je wel te vinden. Hè? Ja. Maar we komen met een stream, hè. En we beginnen met koffie. We beginnen met koffie. Ja, joh. En blauw. De ene dat niks en de andere dat gaat niks.